Ik verkeer Pools aardewerk en Engelse viesgoed. En het is ontstaan uit een hobby wij. Maar zo onderhand is de voorraad wel aardig groeid. En haak bezoekers uit Friesland, uit Noord-Holland wij, uit Drenthe, uit Greens, ze komen overal wij. En dat is wel heel leuk, omdat deze winkel op het platteland staat. Ik maak wel iets hebben wat de bezoekers voorom rieden. En omdat ik dit artikelen verkeerpje, slagen dat wel aardig. Hoe bist je mij begonnen? Hoe bist je mij in aanraking kwam? Nou, mijn mem die had ooit eens in Polen geweest en die had een kop en schuttel, een kop en pantje moet ik zeggen. Mijn naam van Pools aardewerk. En dat vond ik zo allemachtig mooi dat ik altijd zei van nou, daar moet ik een keer een handeltje mee beginnen. En zo ben ik voor jou Rievelien een webwinkel begonnen, mijn Pools aardewerk. En sinds oorlog hier ga ik een winkel. De mensen kennen alle 10 winkeltjes beziekje en dat is al jaren heel verschillend. He, van kaarsenmakerij tot degelgoed tot rommelmarkt, wat ik eigenlijk zelf heb. Dus van alles wat. We zijn sinds 2008 ben we hier begonnen met verbouwen enzovoort. En toen gingen we naar Zaldero, we zijn wat zeker mee. En toen dacht ik, nou, ik ben toch wel een beetje een handelsmens. Dus een beetje handel. Vinden we leuk. Dus droom weer een camping beginnen, een mini-camping. En bovenop zolder en beneden in de stal hebben we spullen om te verkeerpen, te verhandelen. Wij doen een kersenmeidje en we zijn ook nog bezig om een pottenbakkerij bij te maken. Merk je dat de mensen bij waarom komen op het moment dat ze één keer west binnen? Want het houdt net hoor. Er zijn heel wat winkeltjes die dan even op een dij met beziekje. Vaak komt de kaart net vol. Nee, maar ze krijgen het hier wel voor. Maar ik bedoel, als ze bij een winkeltje west binnen, je doet altijd wat ideeën op. No? Zoals je bij de kersenmakerij, ik maak je brood geboortekersen, trouwkersen, dat soort spul. Ja, de mensen die weten dat soms net niet is en dan showen ze hier voorbeelden te staan. Ja, en dan vinden ze dat machtig en dan denken ze, ja, je mag weg. Ze komen hier vaak op je ideeën of zulke dingen. We worden een heel hecht team. We leren elkaar beter kennen en we doen vaker een open dij, zeg maar. En er zit één man bij, dat is de kaarsenmakerij uit Bedaard. En die schreeuwt dan wel eens op de mail van hi girls, hier ben ik weer. Nou, dat maakt het superleuk, gezellig. Er kunnen er nog winkeltjes bij komen, want hier bij we nou binnen in Bedaard is meer dan alleen maar kersenmakerij. Snoepwinkeltjes, gaan die letterlijk mee van, of is dit echt een heel hecht groepje die dit organiseert? Ja, het is momenteel nog een hecht groepje, maar ja, er kennen wel meer bij, maar ze moeten dus wel in de route lezen. Ja. Ik bedoel, maar ook als er nog gewoon iets dingen binnen die erbij horen, maar dat leidt een heel eind uit de route. De route is nu 30 kilometer, maar zo de route dus nog volle langer door je. En dan is het eigenlijk net met de douane op een dag en op een fiets. Ja. Met de auto's zou ik misschien nog wel kennen, maar dan kan je net overal gebreid even omsnuiven. De routekaarten van de winkeltjeroute, die ben bij alle winkeltjes te krijgen, maar ook bij de VVV's of in horenwinkels. Ze lezen eigenlijk overal, ze staan gewoon. Dus ik in Dokkum. Bij de laatste winkel werd de laatste stempel erop gedrukt, daar kregen ze dus nog een attentie. Ja!